Goedenavond. Je kijkt naar Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Door werkzaamheden bij de Zandkreeksluis bij Cats moet de recreatie en de beroepsvaart momenteel rekening houden met flinke hinder. Tijdens de werkzaamheden kan er geen gebruik worden gemaakt van de sluis. Nou, er wordt hier gewerkt omdat de geleide- en remmingen werken. Dat is de fuik die je hierachter ziet, aan vervanging toe is. Die is eigenlijk einde levensduur. En die gaan wij vernieuwen en verbeteren. Wat u ziet, zijn nu houten constructies. Dat worden dadelijk stalen constructies. Die halen we eruit. En we zijn een periode bezig van 4 weken, van 25 maart tot en met 26 april. Tussen 6:30 's ochtends en 4 uur 's middags. En dan is de sluis ook gestremd. Tijdens de weekenden is de sluis wel open voor de schepen. In de zomerperiode van juni, juli en augustus is de sluis ook beschikbaar, omdat we dan geen werkzaamheden uitvoeren die hinder veroorzaken. En dan kan iedereen die dat wil gewoon gebruik maken van deze schitterende sluis. Na de zomer wordt het werk weer hervat en begin oktober moet het klaar zijn. Vanaf vandaag tot eind oktober is de boulevard in Vlissingen dicht voor gemotoriseerd verkeer. Met uitzondering van een deel van de ochtend. Daarna heb je een ontheffing nodig. Er is ook extra handhaving, want er hangen vanaf dit jaar camera's op de boulevard. Het bekende rondje Boele. Het zit er grotendeels deze zomer niet meer in. En de meningen daarover zijn verdeeld. Waardeloos. En waarom? Ja, ik vind het heel zonde. Want het ontneemt iedereen het rondje boulevard, wat al heel lang bestaat. Het is, ja, wie of dat verzonnen heeft, begrijp ik niet. Nou, ik heb daar begrip voor. Ik vind het in de zomermaanden wel goed. Ja, ik kan het me wel voorstellen. Aan de ene kant dat het gewoon lekker rustig is en een fantastische plek is om hier te lopen en te fietsen. Maar aan de andere kant, het is nu super makkelijk om met je auto eventjes een rondje boulevard te doen en te genieten van het uitzicht. Dus ja, dubbel gevoel. Hier in het centrum van Hulst begon het 115 jaar geleden. De toen 23-jarige Fremores startte aan de Grote Begijnstraat zijn eerste werkplaats als meubelmaker. In de jaren erop kwam er een winkeltje en groeide het uit naar een meubelconcern zoals we het nu nog altijd kennen. De geschiedenis van onder andere Fremores is nu te zien in Hulst. Fremores, de oprichter, goede ondernemer, maar had ook wel de wind wat in de rug. Een van de eerste dingen die natuurlijk hier in het Zeeuws iedereen bekend is de zogenaamde botersmokkel. Want veel Vlamingen kwamen die boter halen in het centrum van Hulst. Later kwamen daar de banken bij, de sekswinkels en zo was een dagje Moresse geboren. Dus er waren toch wel heel veel punten die dit bedrijf enorm hielpen om zo groot te worden. Dit soort jubilea zoals die worden gevierd zullen waarschijnlijk ook in de toekomst nog voor gaan komen. En hoe lang dat gaat duren, dat weet ik niet. Ik hoop nog 115 jaar, maar dan zal ik het niet meer mee gaan maken, denk ik. Topturnen van internationale allure vandaag in Vlissingen. Bij het paastoernooi van de Turnschool Zeeland. Bij de Leotard Gymnastic Tour bereiden de beste turnsters uit binnen- en buitenland zich voor op wedstrijden van het allerhoogste niveau. Er zijn 3 meisjes met mij uit Slowakije die volgende maand naar Rimini gaan. Europese kampioenschappen. Dat zijn echt toppers. Vanuit Nederland zijn er ook 3 meisjes die volgende week de kwalificatie hebben voor de EK. Dus er zit wel potentiële EK-turnsters. En dat is leuk om te zien. Tisha Volleman hoopt komende zomer met de Nederlandse turnsters naar de Olympische Spelen in Parijs te gaan. Voor de Eindhovense voelt Zeeland als thuiskomen. Ik ben wel geboren in Eindhoven, maar mijn ouders komen allebei rond de buurt van Hulst. Dus ik heb wel toch een beetje die roots meegekregen en mijn familie woont er ook nog steeds. Dus ik ben er wel regelmatig. Elke sporter kijkt natuurlijk naar een ideaalbeeld. Dit jaar waren de wereldkampioenschappen in Antwerpen. Daar zijn we met een groep naartoe gegaan. Er waren veel Zeeuwen en op de terugweg zaten we met z'n allen in de tram. En dan hoorden die meisjes zeggen, dit willen wij ook. En dat voorbeeld, dat spreekt aan. In de ochtend en een deel van de middag was er nog best veel bewolking aanwezig in Zeeland. Maar in de loop van de middag scheen de zon steeds vaker en beter. En het bleef droog bij een temperatuur van 12 à 13 graden. Vanavond en vannacht blijft het ook droog met opklaringen.
En bij een matige zuidwestenwind zakt het kwik tot ongeveer 8 graden. Morgen, dinsdag, hebben we een afwisseling van stapelwolken, zon en buien, waarbij er bij sommige buien een kleine kans is op hagel of een klap onweer. We krijgen een vrij krachtige tot krachtige zuidwestenwind, dat is windkracht 5 à 6 en daarbij wordt het morgenmiddag ongeveer 12 graden. De dagen daarna verlopen ook wisselvallig met regen of buien, af en toe zon, maar niet veel en een temperatuur van 13 graden. Aan het einde van de week gaan de temperaturen omhoog en wordt het vrijdag ongeveer 17 graden. En tot zover. Voor het laatste nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.